Welkom bij de wiskundeles. Vandaag gaan we kijken hoe ik een account kan aanmaken voor de digitale oefenomgeving met de hex, met negatieve getallen. Nou, als eerste gaan we het internet opstarten en dan gaan we naar www.mwdochteron.nl. We hebben heel even geduld, het internet is niet zo heel erg snel. Dus we wachten maar eventjes. Dan gaan we naar links en bij links klikken we op digitale wiskundeomgeving. Oké. Als het goed is heb je Java op je computer staan en gaat het dan doen. Dan even op run drukken zodat die werkt. Oké. Wat we nu gaan doen is we gaan een account aanmaken. Dus je doet even aanmelden. Je gebruikersnaam is gewoon je leerlingennummer. Dus gebruikersnaam, gewoon je leerlingennummer. Dus bijvoorbeeld L8035. Je wachtwoord is je wachtwoord wat je ook voor de laptop gebruikt. Dus ik tik weer even het wachtwoord in. Zo. En nog een keer je wachtwoord. Dus gewoon het wachtwoord wat je ook gebruikt om in te loggen met je laptop. Oké, dan gaan we je voornaam doen. Nou, dat doe je je eigen voornaam. Ik doe eventjes de heer. En mijn achternaam is Dochteron. Oké, en het e-mailadres doe je ook je e-mailadres van school. Dus tik je eigen e-mailadres in, niet het leerlingennummer wat ik gebruik. Dat is van een leerling die er al van school is. Die ook eventjes gelinkt. Maar gebruik je eigen leerlingennummer. .nl, dus gebruik je eigen leerlingennummer. Ja. Een schoollogin en een schoolsleutel hebben we niet. Dus ik ben zonder school. En dan doen we aanmelden. Je bent succesvol geregistreerd. Vanaf nu kan je inloggen met je leerlingennummer en je wachtwoord. En als je inlogt, dan zie je verschillende oefeningen. En ik wil dat jullie de volgende oefeningen de komende weken gaan maken. En dat zijn de oefeningen de getallenlijn, de hex met blokjes erbij, de hex met blokjes eruit, de hex met emmers met blokjes en de oefentoets bij de toverdrank. En iedere keer als je een opgave maakt, dan wordt dit groen en dan zie ik dat ik het gemaakt heb. En voor het einde van deze komende weken wil ik dat alles af is. Je kan zo weer terug naar het overzicht. En zo kan je alle opdrachten maken. En ik wil ook echt zien dat alles op groen zit aan het einde, want dan pas heb je je huiswerk gemaakt. Nou, succes met registreren en tot de volgende les. En vergeet niet telkens eventjes uit te loggen.